Het was warm en stervensdruk druk in de kelderbar. De mensen vooraan stonden bijna tegen mijn orgel aan. Zo nu en dan viel er een boomplant om die door de dader dan meteen weer overeind werd gezet. Ik schopte mijn schoenen uit en keek schuchter om me heen. Veel bekenden, nog meer onbekenden. Ik nam een slok uit mijn flesje leeuwbier en keek even naar achteren. Kees nam ook net een teug. Hij zag er het ook wat gespannen uit. Jos kwam naast me staan met mijn single in zijn rechterhand. Hij keek naar Jan-Pier die zijn basgitaar aan het stemmen was. Toen Jan-Pier klaar was, vroeg Jos: zullen, zullen we beginnen, mijndert? Best zei ik met schorre stem. Jos pakte de microfoon uit mijn microfoonstandaard. Goedenavond, mensen. Ik heb nog nooit een band in de kellerbar aangekondigd. maar deze avond wilde ik graag een uitzondering maken: Spelen! Riep iemand uit het publiek. Josh stak mijn single omhoog. November vorig jaar verscheen deze single van Meiner Talma. Hij sloeg bij het Downstate's Gibby's hoofdkwartier in als een bom. Ik heb er meteen werk van gemaakt om Meiner hier te krijgen. En vanavond is het dan zover. Josh schraapte even zijn keel. Dames en heren, dit is uw kans om eens wat anders te zien. Dan een gemiddelde, debiele, absoluut niet interessante en blijft toch in je oefenruimte bent. Niet dat we die bands hier ooit in hebben in de kelder, maar toch, verandering van spijs doet eten, zal ik maar zeggen. Spelen! riep dezelfde man van zonet. George nam een kleine pauze en declameerde toen met luide stem: Hij zit hier naast mij, de man die aan de basis stond van een nieuwe muzikale stroming. De uitvinder van de Uneasy Listening. De inspirator voor menig nieuw bandje. Zeg mij allen na. Mijn Talma is hot en he is not. Snel keek ik naar Jan-Pierre, die met een frons op zijn gezicht mijn vragende blik beantwoordde. Ik klonk geroezemoes, gelach en glasgerinkel. Maar niemand had zijn woorden herhaald. Sjors werd er niet warm of koud van. Hij keek de mensen met zijn ongeschoren oorlijke snuit recht in de ogen en zei nog een keer. Mijn talma is hot en hij is not. Mijn talma is hot en hij is not, riepen twee mensen vooraan. Hij is goed en hij is slecht. Hij is goed en hij is slecht, riepen tien mensen. Hij is erger en hij is beter. Hij is erger en hij is beter, riepen nog meer mensen. Hij is hem en niemand anders. Hij is hem en niemand anders, riep de Halve Keldebar. Hij is wie hij was en altijd zal zijn. Hij is wie hij was en altijd zal zijn. De Negro's is zijn band en groot zijn zijn daden. De Negro's is zijn band en groot zijn zijn daden. De naam is Talma in het doel een sterrenbom. Sterredom. De naam is Talma. En het doel is sterrendom. Vreemd zijn de klanken, stevig de rok. Vreemd zijn de klanken, stevig de rok. Mooi zijn zijn woorden en zwoel is zijn stem. Mooi zijn zijn woorden en zwoel is zijn stem. Charles liet even een pauze vallen en schreeuwde toen zo hard als hij kon: Dames en heren, hier zijn ze uit onze eigen prachtige, wonderlijke hoedstad, de Negro's! Wat was een oorverdovend applaus en gejoel. Kamer en boomplanten vlogen door de lucht. Toen het lawaai was weggeëpt, draaide ik me om naar Kees en knikte.